Hier in de omgeving van Doezum wie het van de morgen bewolkt, maar zelfs nog wat stoorijn. Maar op dit stuit bezieken te zin er al bij te komen. En dus hebben we ruimte voor de zinnen en opklarings. Hoe ziet het waard uit voor dit weekend en van joen en vannacht? Joen en vannacht hebben we een afwisseling van bewolking en opklarings. Ik denk ik sta er gewoon wat meer opklarings en daarbij zakt de temperatuur dus onderuit. En het wordt opnieuw een froostnacht met temperaturen van -1 of -2 in het zuidoosten van Friesland. In het waardgebied zult de temperatuur zakje tot om en bij 0 of correct erboven. De wind is matig en die komt uit het Matheersen. Ook morgen hebben we de wind uit het Matheersen. Die zal misschien toch nog wel een beetje koud aanvullen. Maar er is wel een heel soort zinnen. En er is minder bewolking als Joert. Daarbij een temperatuur die maximaal komt te lezen om de 4 graden. Bij een matige wind krijgt 3 of 4 uit het Matheersen. Maandag hebben we ook een mooie dag. Dan is er haast geen bewolking, volop zinnen en een droge dag met temperaturen krijgt wat hoger, een graad of 6. In de nacht nog wel een koude nacht met temperaturen om en bij de -3 of -4 graden. Tijdens dan zorgen we dat de wind wat meer komt uit de zuidwesthoeken. Het bloot nog droog, het is een soort zinnen en temperaturen die komen te lezen om de 7 of 8 graden. Waasje, een krachtige zuidwestelijke wind, daarbij een temperatuur van 8 of 9 graden en we krijgen toch weer wat te maken met delslag. En hoe het verder uitpakt, daardoor men je weer meer nog een hoffelijk weekend verder.